De dag begint voor de bestuurders betiet met een maasbrachtje. Daarna vertellen ze hoe de plan. Het doel van deze modelwente is om mensen in de kunde te brengen met dit zogenaamde huis van de toekomst. Nou, je ziet hier, dit is het bed. Hier zijn openslaande deuren naar de tuin. Dat is natuurlijk ook heel erg prettig. En je kunt je hier heel erg goed bewegen als dat nodig zou zijn met een rolstoel. Of natuurlijk een tillift. Die kan je hier gemakkelijk uit de badkamer halen. Er zijn schuifdeuren, tillift en alles is ook nog eens voorzien van duurzame energie. Maar een iPad kan haast alles in de woning gestuurd worden. Verzorgers kunnen ze de patiënten op afstand in de gaten houden. Daardoor is het voor mensen mogelijk om langer thuis te wonen. Het regeer wil dat graag in steeds van dat mensen verhuizen naar een verpleeghuis. Daarom hebben we ook de verwachting dat het nu met elkaar gaat lukken om dit het niveau te kunnen geven, dat het geborgd is en dat het ook uitgerold kan worden. En nogmaals weer bereikbaar, vindbaar en betaalbaar voor de mensen die het nodig hebben. De Friesland en Van Wijnen nemen een jelly de tijd om het plan verder uit te werken. De zorgunit kan nu al vol pleegd worden, daarvoor is geen vergunning nodig. Nevens Monissen is er al vol belangstelling voor. Ja, gisteren waren al een aantal vragen. Van de 45 mensen kwamen al 3 vragen naar voren. Wanneer kan het geplaatst worden? En er was een geriater die zei, ik weet wel een patiënt waar het bij moet. Nou ja, hartstikke goed.